Welkom op Startpunt International. Wij zijn de beste school ter wereld. En dat willen wij jullie graag laten zien. We hebben echt prachtige groene plein. Daar kan je spelen en daar kan je ook onderzoeken. We hebben een gymzaal en we hebben een sportveld waar we kunnen sporten. En als we klaar zijn met verbouwen is het nog leuker. Wij hebben de beste juffers en meesters en zij geven ons anders lessen dan andere scholen. Hier leer je niet alleen maar wat de juf of meester je vertelt, maar je leert zelf de wereld beter begrijpen. En dat maakt leren veel leuker. Het lijkt ingewikkeld, maar het is niet zo. We laten je het zien. Welkom in 4. Ja, goed. Ja, heel goed. Meteen eventjes je patroon aan mij laten zien. Dus je gaat uitleggen wat je patroon is gemaakt. We doen onderzoek naar patronen. Patronen zijn dingen die steeds weer voorkomen. Wij vinden het belangrijk dat kinderen verbanden leren begrijpen op jonge leeftijd. Dat ze leren waarom ze leren wat ze moeten leren. In groep 4 zijn we bijvoorbeeld onderzoek aan het doen naar het concept patroon. Patronen in taal, patronen in cijfers, maar ook patronen in ons gedrag. Oké, nou jij nog één keer voor de laatste keer. Dezelfde. En nou kies jij je eigen patroon. Wanneer kinderen op jonge leeftijd verbanden zien tussen dingen om zich heen, kunnen ze al het geleerde plaatsen en toepassen in nieuwe ervaringen. Naast de ontwikkeling van kennis is ook de ontwikkeling van vaardigheden heel erg belangrijk. Vaardigheden die je hele leven nodig hebt. Zoals kritisch denken, echt nieuws van nepnieuws kunnen onderscheiden. Of bijvoorbeeld zelfmanagementvaardigheden. Zelf bepalen hoe je je werk doet, of je het alleen doet of dat je het met anderen doet. Welkom in 2A. Kijk, toen ik op school zat, zag ik er zo uit. Wat? Zie je dat? Kijk eens, je hebt 2 kleuren gebruikt. En welke kleuren zijn dat? De kinderen zijn in kleine groepjes aan het werken, dus dat doen we eigenlijk bijna elke ochtend. Het is een manier om de kinderen in aanraking te brengen met nieuwe materialen of nieuwe ideeën of met andere kinderen. Dus dat is eigenlijk iets wat we altijd plannen, elke ochtend. Er zijn ook momenten in de dag dat de kinderen wel zelf mogen kiezen. En wat wij dan eigenlijk doen is dat we constant aantekeningen maken om te kijken wat kiezen de kinderen, hoe reageren ze op de materialen. En dat geeft ons dan weer informatie om verder te plannen. Welkom in groep 7. We zijn bezig met spullen te markeren van wat we nodig hebben voor ons bedrijfje. En gaan we ook opschrijven voor hoeveel we het willen verkopen. En dan kunnen we kijken of we ook genoeg geld hebben. En dan kunnen we ook de prijs doen, zodat je ook wat geld verdient. Je ziet hier dat de kinderen al hun kennis gebruiken om een eigen onderneming op te zetten. We gebruiken rekenen nu om een begroting te maken. Ze gebruiken taal voor een reclamecampagne. Zo proberen we al de dingen die we geleerd hebben te gebruiken. Wat kinderen er heel leuk aan vinden is dat ze echt hun eigen onderzoek doen. Dus dit bedrijf wat ze nu maken is echt iets wat zij gekozen hebben. Er zijn kinderen die willen eten maken. Er zijn kinderen die willen producten verkopen. Ze kiezen echt zelf wat hun eigen bedrijf wordt. En dat maakt het leuk voor ze. Wij zijn de eerste Nederlandstalige school die op deze manier het onderwijs aanbiedt. En wij zijn een van de weinige scholen die het ook gratis aanbiedt. Onze gym, drama en techniekleraren die sluiten met hun lessen aan bij de onderzoeken in de klassen. Welkom in het techniekgebouw. Maar kijk eens hoe we het stappenplan erin gezet hadden. Dus laat maar zien. Jus heeft even het programma geschreven. Eerst kruis, goed zo. Eerst kruisje. En dan, kijk, hoe vaak? 1, 2, 3, 4. De kinderen leren hier spelenderwijs programmeren. Het is ook een vorm van ontwerpen. Ze ontwerpen op een creatieve manier, zodat ze het programmeren dus ontdekken. Maar ook dus vooral zelf bezig zijn van hoe werkt nou iets? En hoe kan ik wat ik geleerd heb in de klas boven, hoe kan ik dat hier praktisch uiten?
Dat is zeker belangrijk omdat kinderen niet alleen met hun hoofd denken, maar ook met hun handen kunnen denken. En op die manier dus veel meer hun eigen draai kunnen geven aan wat ze ontdekken aan theorie in de klas. Door deze manier van leren begrijpen de kinderen veel meer dan alleen de basis die je normaal op school krijgt. Maar wat de meesters en juffen nog niet hebben verteld. We gaan vaak op pad. In de wijk hebben we gekeken welke ondernemingen er zijn. We schakelen experts in die ons meer informatie kunnen vertellen over een onderwerp. Bij het vijver zien we hoe de kikkers groeien. Om dieren van ons werk te beschermen, ruim ik dit plastic op. Als we zelf een goed idee hebben, mogen we het vaak van de juf en meester uitvoeren. Alles wat je leert wil je kunnen gebruiken in het leven. Binnen en buiten de school, voor nu en voor later. Lijkt het je leuk om deze school te komen? Kom gerust een keertje langs. Bel ons. Stuur een mailtje. Kijk op Instagram. En kijk op onze website. Bye bye. Doei. Doei. Adios. Assalamu alaikum.